De zinnen hier het joert dreig. Ja, en de bewolking weer taai. Maar ik hier van de week al zijn, dit weekend geen oerdatum zinnen. Wel hegere temperaturen op simmer waar, op simmer temperaturen. En het is natuurlijk nog wat maar voor alles wat georganiseerd wordt in de provincie. Want er zijn nogal wat evenementen, zowel joen en vannacht als morgen. Wel, het waar. Joen en vannacht droeg waar, dat is positief. Bewolking is ook wel positief, want dan zakt de temperatuur net zoveel. Dan hebben we temperaturen om bij de 12 of 13 graden heen. In de kustgebieden en op de eilonen 14 of 15 graden. En de wind komt uit het zuiden en zuidwesten uit. Die zal zwak of matig wezen. Morgen een dag om er op uit, want morgen komt er meer zin als joert. Morgen hebben de zinnen er meer bij. Er blijft nog wel bewolking en de temperaturen morgen 19 of 20 graden. Simmertemperaturen op een protteplakken, dus een warme dag. Morgen nog zo'n 16, 17 graden aan het begin van juni. En morgen begint ik nog eens een keer de jest nevens de kalender. Ja, de waarkundige jest is al op 1 september begonnen. De wind komt morgen uit het westen waai, zult zwak of matig wijzen. In het waardgebied betekent dus even vrij krachtig. Terug naar het vooruitzicht. Vol op simmerwaar op Manje, maar flink wat zinnen en zo'n 20 of 21 graden. Op Tiesje, Joggetje, misschien op plakken nog 20 graden, maar zinnen, maar meer bewolking. En op Waantje kunnen we het nog krekt droog houden, maar zo'n 17 graden, de wind uit het noorden waai en de zinnen er uit en terug bij. We met de Manje, maar weer even in het jestwaarsje.